Het evangelie van Jezus Christus, zoals Mattéus dat beschreven had. Haadstik 20. Het is mij het hemelske rijk als mij een boer die termaas betiert op uitgang om arbeiders van zijn wyngerd in te hieren. Naiter het mij de arbeiders eens worden wie oer de dij hier van een denarie, stuurde er harren naar zijn wyngerd. Om 9 uur zeggen werd gewoon op een merken staan die het niet om hannen heen. Je zei zijn harren, geen ek maar naar mijn wyngerd ta en ik zal jem jaan wat jem ta komt. Ja, gangen daarheen. Om 12 en om 3 uur gang er weer naar de merken en die hetzelfde. Om 4 uur lieker nog gang er daar nog eens heen en zeg er nog gewoon omhengeljen. Hij zei zijn harren, waarom verdoge jem de hele dag mij niet waan? Ze zeiden, geen een had us inhierd. Hij antwoordde, nou, geen dan ek maar naar mijn wyngerd. De jongens, zei de boertje en de opzichter, roep de arbeiders en betelje harren het leen uit, bij de laatsten beginnen en dan de regele langs naar de eersten. Doet die van de middags 4 uur kwamen, baden ze elk een denarie. Doet de eersten aan bod kwamen, tochten die dat ze meer krijgen zouden, maar ze baden ek 1 denarie de man. Doet ze die kriegen, prottelen ze de roertje in de boer en zeiden, die laatste mannen hebben maar 1 uur arbeiden en jouw harren liekevol als us, wilst wie der dags de hele glune dag verzwitten hebben. Maar hij joeg er een van harren dit op weerom. Beste man, ik doch jou weer net te kwad. Wienen wie net akkoorde oer de dag hier van 1 denarie? Neem dus wat jou tak komt en ga naar huis. Ik wil nog 1 keer die laatst komende liekevolle jaan als jou. Mag ik soms met mijn eigen jild net dwaan wat ik wil? Of ben ik jou nietig omdat ik royaal ben? Zo zullen nijkommers gauwers eerst en vaarlijken laatst wezen. Jezus reisde verder naar Jeruzalem. Onderwijs nam er de 12 apart en zei zijn harren, sjoch, wie gaan op Jeruzalem aan en de mensenzoon zal terug verrieën in handen vallen van de hege priesters en wetgeleerden. Ze zullen hem tot de dood veroordelen en hem aan de heidenen oorleveren. Die zullen hem hunje, giechelje en aan het kruis slaan, maar de tredde dag zal er verriezen. Toen kwam de mem van de soannen van Zebedeus bij hem. Ja, hier haar soannen bij haar. Ze voel voor hem op een knibbels om wat te vragen. Hij zei tegen haar, wat wonen jou graag? Ja, antwoordde, dat deze beide jongens van mij naast jou zitten zullen in jouw rijk, de ene rechts en de andere links. Jezus antwoordde, je me weten net wat je vraagt. Kunnen je de lionsbeker drinken die ik drinken moet? Ze zeiden, ja, dat kennen we. Hij zei tegen haar, goed, die lionsbeker zullen je drinken, maar dat rechts en links van mij zitten, nee, dat heb ik net wat zeggen, dat is weilijn voor harren en wat mijn Heit het taskikt had. Doet het zien oren dat jeden, namen ze uit de beide broeren tegen kweer aan. Maar Jezus raap harren bij hem en zei, je me weten wel dat de heerskers oer de volken de baas spelen in haar laan en dat de grutteljeu in alles haar macht jilde litte. Zo moet het bij je net wezen. Die bij je grut wezen wil, moet de oren betjenjen. En die bij je de eerste wezen wil, moet elke een vergaan litte. Zo is ommers de mensenzoon echt net komen om betjenen te worden, maar om zelfs te tjenjen en zijn leven te gaan als losprijs voor gans mensen. Doet ze Jericho uitgangen, roen een grote menigte hem achterna. Nou zitten er 2 blinen aan de kant van de wei en doet die jetten dat Jezus voorbij kwam, roepen ze, Heer, have mij lijn mij us, zoon van David. Het volk snauwde harren ta, houd je hem stil. Maar toen roepen ze nog luider, Heer, have mij lijn mij us, zoon van David. Jezus bleef staan en spreek harren aan.
Hij vregen, wat willen je me dat ik voor hem doch? Ze zeiden, Heer, maakt je us de eigen weer iepen. Jezus kreeg diep meelijn met haar en rekke haar eigen aan. Op slag konden ze weer zien en gangen mee. Haadstik 21. Doet ze dichter bij Jeruzalem kwamen, bij Betfage, dat Chinne Olivenberg aanleidt, stuurde Jezus 12 leerlingen erop uit, met de opdracht, gaan naar het dorp dat hier voor hem leidt. Al gauw zullen je hem daar een ezel zien. Die zit vast en er is een vallen bij. Maak ze die los en breng ze bij mij. Als een hem daarover aanspreekt, moet de hem zeggen, de Heer moet ze broeken. Hij zal ze dan dagelijks meegaan laten. Sam moest uitkomen wat toch de profeet zijn is. Zist zijn dochter Sion, zoch, die koning komt naar die ta, vredig zittend op een ezel, op een vale, het jong van een werkbeest. De leerlingen gingen erop uit en dienen zat Jezus haar zijn hier. Ze namen de ezel en de vale mee, lijnen haar mantels over de besten heen en Jezus ging op de ezel zitten. Grote kloften meisken lijnen haar mantels als kleden over de wei, oren sloegen toekjes van de bjemmen aan en struiden die over zijn paard. Die voor hem uitgangen en die achter hem aankwamen, rapen luid. Heil, de zoon van David. Heeg te prijzen is hij die komt in de naam van de Heer. Heil God in de heegste hemel. Doet er zo Jeruzalem inkwam, rekken de hele stad in onstuur. Ze zeiden, waar is dat? En het volk zei, het is Jezus, de profeet uit Nazareth in Galilea. Jezus ging de tempel in en jagen alle lui die er aan het keepjen en verkeepjen wienen eruit. De discus van de jildwikselers en de stoeltjes van de douwehandelaars ragen erom en hij zei, der stiet in de schrift, mijn huis zal een huis van gebed neemt worden, maar jemme meid je daar een rovers halen van. In de tempel kwamen ook blinen en kreupelen bij hem, hij makke harren beter. Doet de hege priesters en wetleraars de wonders zeggen die en de jongens in de tempel heel tieten maar roppen jeden, Heil, de zoon van David, waren ze poer en zeiden tegen hem, Jericho wel wat die daar zeggen. Jezus antwoordde haren, jawis, hebben jemme in de schrift nooit lezen, jo hebben beukers en lietse poppen dat gebracht, jo lof te jongen. Doe liet er haren staan en gang de stad uit, de kant van Betanje op. Daar bleef er die nachts. Doet de moes betiert werd naar de stad gang, kreeg er honger. Hij zag aan de wei een figebeam staan. Daar roen er op ta, maar hij zag dat er niet oors als blad aanziet. Doe zei er tjen de figebeam, nooit in der eeuwigheid net zullen aan die nog vruchten komen. Op slag vertwarre de beam. Doet de leerlingen dat zeggen, zijn ze verbaasd. Hoe kan het dat die figebeam zo in een vertwarre is? Jezus antwoordde haren, als je me echt leeuwen en net twijfel je, dan zullen je me dat ek kennen. Net alleen met zo'n beam, maar ek met een berg. Als je me dan in die berg zeggen, vleen op en plof in zeedel, dan gaat het terug. Alles dat je me in het gebed om vraagt, zul je hem krijgen als je hem echt leeuwen. Doet er in de tempel komen weer en onderjocht joeg, kwamen de hege priesters en de artsen van het volk bij hem en zeiden, wat voor jocht hebben jou om dit te doen? Waar had jou het jocht dat te doen? Jezus antwoordde haren, ik zal je me ek een vraag stellen en als je me daar antwoord op jou, zal ik je me vertellen mij wat voor jocht ik dit doch. De doop van Johannes. Waar wie die wij? Van God uit de hemel of bij de meesken wij? Ze lijnen mij een waar oor en zeiden, als wie zeggen van God uit de hemel, dan zei er grif, waarom hebben je me hem dan het leeuwd? Maar als wie zeggen bij de meesken wij, dan krijgen wie het volk zien, want elke een had Johannes voor een profeet. Daarom antwoordden ze maar, wie weten het net? Doe zij het geen haren, dan zeg ik net, mij wat voor jocht ik dit doch.
Maar wat denkt je me hiervan? Er weer is een man die 2 soannen hier. Hij kwam bij de eerste en zei, jongen, du must jurt aan het werk in mijn wyngerd. De jongen antwoordde, dat wil ik net. Maar daarna betocht hem en die het al. De Heit kwam ek bij de oren en zij kreeg hetzelfde tjen hem. Die antwoordde, goed Heit, maar hij ging daar net heen. Waar van beiden had nou dien wat haar Heit woe? Ze zeiden, de eerste. Toen zei Jezus tjen harren, dit zeg ik je me, de tolgarders en de horen gaan jeder het godsrijk in als jemme. Johannes is bij hem komen, een voorbeeld van deugd en recht, maar jemme hebben hem net leeuwd. De tolgarders en horen dienen dat wel. Dat hebben jemme ek wel schoen, maar jemme binnen net te één keer komen en wonen hem net leeuwen. Hier hebben jem nog een andere gelikenis. De wier is een herenboer die een wyngerd aanlissen liet. Hij zette daar een hagen omheen, groef daar een koele in om de druiven te parsen en bouwde een wachttoer. Doe verhierde er die wyngerd aan wijnboeren en ging zelfs op reis. Doet de druiventijd komen weer, stuurde er gewoon van zijn manvolk naar de wijnboeren toe om zijn part van de opbrengst op te heljen. Maar de wijnboeren pakten die mannen aan. De ene ranselen ze aan, de oren maakten ze daar en een tredde in stjenigen ze. Toen stuurde er nieuwe boden, meer als de eerste keer. Maar de wijnboeren dienen mij harren, liek als mij de vorigen. Op het laatst stuurde er zijn zoon naar harren toe, daar zullen ze wel respect voor hebben, dochter. Maar doet de wijnboeren de zoon aankomen zeggen, zeiden ze zinnen waar, dat is de erfgenamt. Kom, die slagen we daar en dan is het erfskip uzes. Ze pakten hem, smieten hem de wyngerd uit en vermoorden hem. Als nou de eigenaar van de wyngerd zelfs komt, wat zal er dan met die wijnboeren dwaan? Ze antwoorden, hij zal dat minne volk en minne deers tjerre litten en zijn wyngerd aan oren in de hier jaan, aan wijnboeren die hem op het tier de opbrengst aandragen. Jezus zei tjen harren, have je me nooit in de schrift lezen? De steen die de bouwlui wij dienen, die is de hoeksteen worden. Van de Heere kwam die hoeksteen en hij is een wonder in uw eigen. Daarom zeg ik je me, het godsrijk zal je me aannomen worden en het zal joen worden aan een volk dat er de vruchten van opbrengt. Elke een die op die steen valt, valt hem zelf stikken en die steen op hem krijgt, wordt vergruzelen. Bij het jaren van zijn gelikenissen begrepen de hegepriesters en farizeeërs wel dat hij het oer harren hier. Ze bezochten hem in handen te krijgen, maar dwasten het net aan om het volk. Dat hadden hem voor een profeet. Haadstik 22. Jezus nam het Wurd en broekte daar weer gelikenissen bij. Het geeft mij het hemelse rijk, liek als mij een koning, die ter ere van zijn zoon een feestelijke brulloft joeg. Hij stuurde zijn borden daarop uit, om de gasten die het voor de brulloft uitnodigen wienen op te roepen. Maar die wonen net komen. Toen stuurde er der nieuwe borden bij ons, met dit boodschap voor de gasten. Zoch, ik heb het meelrij, de bollen en het mestvee binnen slachten, alles die het kleer, kom op een brulloft. Maar de meesten die het uitnodigen wienen, namen er geen notitie van en gangen haar wegen. De ene naar zijn laan, de andere naar zijn afveren. Daar wienen ek gewoon bij die de borden aanpakten, aantiegelen en deersloegen. De koning wie poer. Hij stuurde zijn legers daarop aan, liet de moeders deerslaan en haar stad in de brand steken. Toen zei het in zijn borden, het meel stiert klaar, maar die gasten wienen het net würdig. Geen op het kruisings van de wegen staan en nooit je elke een die je me daar maar vinden voor het brulloftsmeel. En de borden gangen de wegen op en brachten alle lui die ze tjen kwamen bijeen war, minnen en besten, dat de brulloftszeil rekken vol. Doet de koning erin kwam om naar de gasten te zien, zag er een man die geen brulloftskleren aan hier. Hij zei tegen hem,
Freun, hoe binnen jou daar inkomen zonder brulloftskleren aan? Daar wist er niet op te sissen. Toen zei de koning tegen zijn helpers, bind hem handen en voeten en smiet hem eruit het schuster in. Der zal wat aangegoeld worden en op het tosken knarst. Ja, al binnen een hopen roppen, er binnen maar enkelden uitkart. Daarna lijnen de farizeeërs oer hoe ze hem op zijn woorden vangen konden. Ze stuurden haar leerlingen met de Herodianen op hem aan om te vragen, Master, wie weten dat jou recht uit binnen en dat jou eerlijk de wij naar God wezen. Jo litte jou daar toch niet aanbrengen en jou sjoggen de mensen net naar de eigen. Sis is daarom jou mening hierders oer. Mij men de keizer belasting betelje of net? Jezus zegt toch haar volskens hinnen en zei, waarom willen je me mij hefje, comediespelers? Let me de belastingmunt rusjen. Ze rikten hem een denarie aan. Du zeiertjen harden, waar zijn beeld is dat en waar zijn opschrift? Ze zeiden, de keizersinnes. Du zeiertjen harden, jou de keizer dan wat de keizersinnes is, en jou God wat God daar komt. Daar jedden ze van op. Ja lieten hem verder mij rijst en joegen haar aan. Die dags kwamen de Sadduceërs bij hem, lui die uithouden dat er geen ferrizenis besteedt. Ze vragen hem, Master, Mozes had het u zo vastgekregen, als een trouwd man stiet en hij had geen ben, dan moet zijn broer met de widow trouwen om hem aan ben te helpen. Nou wienen er bij Uzerus zo'n broeren. De eerste trouwde, maar stoor. Om er geen ben hier, liet er zijn vrouw nij aan zijn broer. Zo ging het ook met de tweede, de tredde, ja, met alle zoon. Het laatst van alle jaren stoort de vrouw. Waar van die zoon zal nou bij de ferrizenis de vrouw krijgen? Alle zoon hebben haar ommers als vrouw gaan. Jezus antwoordde haar, dat je me hier mij aanbinnen, zou dat net komen omdat je me geen begrip hebben van de schrift en lieke min van Gods macht? Nee, de ferrizenis trouwen ze ommers net meer en worden ze echt net meer uittrouwd. Ze binnen dan liek als de engels in de hemel. En wat die ferrizenis aanbelangt, hebben je in de schrift net lezen wat God hem daarover zijn had. Ik ben de God van Abraham, Isaac en Jacob. God is geen God van deaden, maar van levenden. Al het volk dat zijn woorden jedde, stier versteld van wat er leerde. Doet de farizeeërs jedden dat er de Sadduceërs stilkriegen hier, kwamen ze bij waar. Een van hen, een wetgeleerde, vreeg om hem te hefken, Master, wat is nou het grote gebod in de wet? Hij zei tegen hem, Thou zulst de Heer dien God lief hebben met dien hele hart, dien hele ziel en dien hele verstaan. Dat is het grote en allervernaamste gebod. En het tweede stiert er liek mij, Thou zulst die naaste lief hebben, zoals die zelfs lief hast. Die beide geboden hing je wet en profeten hielendal van aan. Doet de farizeeërs rusbien waar wienen vregen Jezus harren. Wat denkt je me van de Christus? Waar zijn zoon is het? Ze zeiden, David sinnes. Hij zei ten harren, maar hoe kan het dan dat David, vol van heilige geest, hem Heer neemt? Hij zei Thomas, de Heer zei ten mijn Heer, gaan zitten aan mijn rechterhand, ont ik dien vijanden onder dien voeten lijn haf. Als David hem nou Heer neemt, hoe kan er dan zijn zoon wezen? Geen een kon hem daar antwoord op Jan en van die tijd af dwast geen een hem meer vragen te dwaan.